Mijn dagelijkse overweging. En dit doe ik via een schild. Ik maak een schild en daarin blijf ik bij mijn eigen proces, wat ik op dit moment voel en waar ik uiting aan wil geven. Hiervoor schakel ik over naar het schild die ik nu ga maken. Nou, dan heb ik hier het schild. En mijn gevoel zegt dat ik geel en blauw moet doen. Dus ik ga eerst dus naar de gele kleur. Blauw is een redelijk lichte kleur blauw. Ik maak daarin een schild dat juist die twee compartimenten bij elkaar hebben. Ik doe dat door het in de spiraal dus te activeren. En dan zie je dat er alles van geel aanwezig is, maar ook van blauw. Het vraagt aan mij om meer naar het energie van ik ben te gaan. En wat ik doe is dus, ik ga spelen met de twee kleuren die er zijn. Ik ben. Maar ik mag ook licht zijn. Ik mag ook vanuit licht mezelf laten zien. Ik ben. En de blauwe kleur geeft lucht aan de zaak, maar brengt mij ook naar een stuk vrijheid. De vrijheid die ik mag zijn, die ik mag laten stromen, die deel van mij zijn. En ik merk dat ik, als ik deze kleuren gebruik, een beperking voel. Ik voel een beperking in mijn vrijheid. Ik voel een beperking van. Ik mag er niet helemaal totaal zijn. Ik word vastgehouden. Help. Ik word vastgehouden. Help. Ik zou zo graag dingen willen doen. Maar nee, het lukt me niet, want ik word vastgehouden. Ik word vastgehouden. Help, help, help. Met mijn beide handen omhoog vraag ik eigenlijk aan de kosmos. Geef mij ruimte. Geef mij verbinding met dat stuk wat tegen mij inkeert. Wat dus zorgt dat ik niet naar dat stuk ruimte van mezelf kan gaan. En ja, ik krijg geel en blauw en allerlei soorten mooie kleuren te zien, maar ik kom niet naar dat stuk vrijheid dat juist zo essentieel in mij is. Essentieel in mij. Het essentiële stuk in mij. Net alsof ik door anderen bewogen word om dingen te doen. En het maakt me verdrietig en heel erg klein. Het maakt mij verdrietig en klein. Klein. Want ik ben klein. En ik maak er eventjes. Maak eventjes met de filter nog dat meer, dat stuk klein zijn. Klein. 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 Goed, waar word ik gelukkig van? Wat vind ik mooi? Ik ga dus in de roze kleur, wat mooie vlinders maken. Vlinders. Ik maak mooie vlinders. Ik maak mooie vlinders. Ik maak mooie vlinders.
Ik maak mooie vlinders. En de zon maakt me gelukkig. Ik strooi bloemen rondom me heen. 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 Allemaal bloemetjes rondom me heen. En ik word er vanzelf wat rustiger door. Omdat ik daarin probeer een deel van mezelf te creëren. Omdat ik daarin een deel van mezelf naar buiten breng. Mijn creativiteit zorgt dat ik de bloemen die ik rondom me heen fantaseer. Dus kan laten stromen. En dat doe ik om het naar buiten toe te brengen. Mijn plezier. Mijn stuk, ik mag er zijn. Mijn stuk flow. Mijn stuk flow. Mijn stuk flow. Mijn stuk flow. En daarin probeer ik dus de energie die ik voel langzamerhand via spiraal naar binnen te krijgen. Ik ben en ik mag er zijn. Ik probeer mijn fantasie, mijn creativiteit van buiten naar binnen te brengen. Want daar moet het plaatsvinden. Daarin mag het gewoon zijn. Daarin mag ik gewoon de ruimte voor mezelf ervaren. En dan vraag ik in mijn innerlijk een stuk antwoord om naar buiten te brengen. Mijn creatieve proces in gang te brengen. En gewoon er mogen zijn. En dan doe ik dus hier om vanuit mijn binnenste met een spiraal naar buiten toe te gaan. Ik neem alles mee wat mij hindert. Ik neem alles mee. Waarin ik er mag zijn. Waarin ik mijn creativiteit mag uiten. Waarin ik een stuk expressie mag delen met de mensen rondom me heen. Ik deel. En vanuit mijn innerlijke komt er een aspect naar buiten van oké, ik laat het stromen. Ik mag ik zijn. Ik mag ik zijn. En dan ga ik met een transformerende filter eroverheen. En ik doe dat vanuit de vijfde positie. En ik doe dat vanuit een bewegende spiraal. Oké. En dan komt er een deel van er mogen zijn. Ik mag er zijn. Ik mag daarin mijn eigen flow accepteren dat het er is. En er zullen radarpunten komen van binnen naar buiten en van buiten naar binnen. Lijkt net alsof ik verbinding kan maken met het grotere geheel. Het negatieve is verdwenen. En de eenzaamheid is ook verdwenen. Dankjewel voor dat stuk er mogen zijn. Dit was mijn schilderij en ik wil jullie heel erg bedanken voor deze samensmelting, samen zijn.
Oké, dan zeg ik dus stop.